gouden polshorloge. Koffiepenningen aan de kassa voor de volgende rit. Zaal Centraal, Kermis Nederweert, dadelijk is hier Dark River. En hoe vinden jullie het tot nu toe? Super vet hier. En jij? We gaan er gewoon een geweldig feest van maken. Gewoon kut, zat, helemaal te gek. Morgen niet naar school? Nee, nog een week vakantie hè, België hè, toppie. Ze zitten in België op school. Dus we gaan tot 3 uur helemaal naar de kloten. En dan naar huis of is er nog een afterparty? Ja, gewoon naar huis. Lekker slapen, morgen lekker uitslapen. Morgen weer naar de kermis? Natuurlijk. Waar we vandaag mee beginnen, gaan we morgen mee eindigen. Maar eerst gaan we even los. Laat even zien hoe goed jullie kunnen hakken. Wij kunnen zeker hakken. Laat even zien. I like to drink Bacardi when it's time to rock the party.